Shalom aleichem, malachei ha-shoreis, malachei el-yoyim. Pashat Shelach Lecha. Shelach Lecha, het eerste begin, of de eerste helft van de parasha, spreekt over de geschiedenis van de verspieders. Ze zijn bij Eretz Israël gekomen met de grens van het Joodse land. En eigenlijk volkomen onnodig. Maar op aardse wijze hebben ze gevraagd verspieders te sturen om het land te verspieden. En Moshe heeft van Hashem gehoord. Akkoord, doe dat. En zo is van iedere stam is er één persoon gekomen. En zo met z'n twaalfen zijn ze het land binnengetrokken. En zijn het land gaan verspieden en gaan bekijken. Dat vertelt de parasha ons. En dan komen ze terug. En dan krijgen ze om te zeggen de anticlimax. Het begon allemaal zo mooi. Maar 10 van de 12 verspieders zeggen nee. Wat we daar hebben gezien. De mensen die daar wonen. Dat zijn reuzenfiguren. En het land. Kijk eens wat de vruchten we hebben meegenomen. Dat is toch proportioneel gesproken niet normaal. Ja, zo is daar alles. En wij zijn echt niet in staat om die vijand te verslaan en het land in bezit te nemen. Dat is de reactie van 10 van de verspieders. En alleen 2 verspieders, Joshua en Caleb, zeggen, als God het wil, dan kan het. Al zou hij zeggen, we moeten helemaal in stijgen, dan kan dat ook. Geen enkel probleem. Maar de reactie van Hashem is geweest dat ze waren weggegaan, ze zijn teruggekomen en nu moeten ze 40 jaar lang, wel verrekend vanaf de uitreis uit Egypte, moeten ze in de woestijn blijven en dan pas de volgende mannelijke generatie, die zullen het land mogen betreden. Het is een indroevige sidra eigenlijk. Ja. We kunnen ons wel voorstellen, als je het verplaatst in die tijd en Gods geloof, ja, dat is niet altijd even vanzelfsprekend. Er kan twijfel komen. Mag ik daar wel op rekenen? Eens om geen, al eens. Je mag niet op een wonder rekenen. Maar ja, als Hashem het eenmaal gezegd heeft, dan is het ook als er een wonder is, dan mag je er wel op rekenen. In ieder geval, deze droevige geschiedenis, daar beginnen we dus. Of dat is een groot gedeelte, zeker de eerste helft van de sidra van aanstaande Shabbat. Dan vinden we daar verder de voorschrift om, als er gebakken wordt, brood of koek of wat dan ook, om dan gallen te nemen. En dus af te zonderen een deel. En daar komt eigenlijk het woord gallen vandaan. Want normaal gesproken wordt het brood bij de Joodse bakker gekocht. Alleen voor Shabbat hebben veel Joodse vrouwen de gewoonte om zelf te bakken. En bij een bepaalde hoeveelheid moet daar dus voor de afgezonderd een stukje van de deeg. En dat stukje dat heet dus eigenlijk galla. En zo heeft het hele brood de naam galle gekregen. Dus dat is ook iets wat we in de sidra van aanstaande Shabbat vinden. En dan helemaal aan het einde, dan komt daar de mitzwa van de tzitzit. En je zult ze zien. En dat woord tzitzit zelf ook. Maar op dat er staat ook. En je zult ze zien. Daarom hebben deze draden de naam schouwdraden gekregen. Want schouwen is toch ook een vorm van zien. En hoe draag je dat? Dat draag je onder je hemd. Nou, sorry, onder je overhemd. Onder je blouse. En boven op een onderhemd. Zo is gebruikelijk om dat te dragen. En dan hebben veel mensen de gewoonte om die tzitzit ook zichtbaar te doen zijn. Ja, het kleed over de schouders, achteren en van voren. En dan op de 4 hoeken die draden. En die kan je dus, omdat het zijn schouwdraden, roritemoto, je zult het zien. En dan, hoe ze gaat het met komit tot Hashem, door dat te zien herinner je ook. En denk je ook aan alle andere voorschriften die God ons heeft gegeven. Ja. En dat is natuurlijk heel erg belangrijk.
of we zijn vergeetachtig, of we doen alsof. En als je dan met die sisiet ziet, naar je eigen sisiet kijkt, ach, dat is waar ook. En verder is het ook naar de anderen toe. Ja, het is geen voorschrift om met sisiet buiten de kleren te lopen. Maar als het kan, is het heel gebruikelijk. En ook nu, vroeger in Nederland deden we dat gewoon niet. Ik weet, als jongetje heb ik dat nooit gedaan. Maar een gegeven moment is dat ingekomen. En tegenwoordig is dat dus heel normaal. En je hoeft je niet te generen om zo op straat te lopen. Mocht iemand dat toch zijn hand vinden. Ja, hij woont ergens waar hij helemaal daarvan niet op de hoogte is. Dan kan men rustig de sisiet dragen. Maar zonder dat die dus van buiten zichtbaar zullen zijn. De sisiet staat er ook bij Oritemoto. En zult ze zien. En dan zul je gedenken alle mitzvot die Hashem ons heeft gegeven. Interessant, we hebben dus bij elkaar 613 geboden en verboden. 613. En kijken we naar het woord tzitzit, dan is het een tzadi en een yud. En een tzadi en een yud. En weer een taf. En bij elkaar is dat, want elke letter heeft een waarde in het alfabet. En dus bij elkaar is dat 600. En dan de 8 draden en de 5 knopen zoals geknoopt wordt. En dan heb je bij elkaar dus het getal 613. En dat zijn dus het aantal geboden en verboden die in de Torah zijn neergeschreven. Dus Oritemoto, je zult die tzitzit zien, Oezegartem, het kol met wat Hashem. En op die manier ook zul je denken aan alle geboden die God ons heeft gegeven. Nogmaals, het volk vertrouwde niet en had de moed verloren om naar Eretz Israël op te trekken. En ze krijgen dus de straf dat ze 40 jaar bij elkaar in de woestijn moeten blijven. Maar het was toch wel een reactie van een deel van dat volk. Toen ze alles hadden gehoord en begrepen dat dit wel had gekund, vertelt de Torah van Jaskimu van Bokker. Toen zijn ze in de vroege ochtend opgestaan, dus meteen de volgende dag, en vroeg opgestaan. En ze hebben tegen Moshe gezegd, we zijn weer bereid. We hebben begrepen, uit de straf die we nu hebben gekregen, hoe erg het is en dat dat godsvertrouwen niet hadden. Dat godsvertrouwen is bij ons terug. En we gaan nu naar Eretz Israël. En Moshe heeft ze gewaarschuwd en zei, doe dat niet. Want in eerste instantie, toen we nog niet gezondigd hadden, hadden we het land op bovennatuurlijke wijze kunnen innemen. Maar nu, alles wat er gebeurd is, is dat het bovennatuurlijke is er niet. Het zal op natuurlijke wijze moeten gebeuren. En denk nou maar niet dat jullie in staat zullen zijn om daar de bewoners van het land te verslaan. Ze wisten beter, ze hebben het wel gedaan en ze zijn helaas verslagen. En zo zijn we dus bij elkaar 40 jaar in de woestijn gebleven. Ja, natuurlijk wel even de vraag. Ze kwamen bij Moshe terug en ze hebben gezegd, we hebben de Teshuva gedaan, we zijn tot inkeer gekomen. Waarom is dat niet geaccepteerd? Nu zijn ze tot inkeer gekomen. Ze zijn bereid. Ze durven het aan. Ja. Maar dat is het niet. Het moet a priori moet die bereidheid zijn. Maar als je later dus hoort, de zware straf die je krijgt, en dan gemotiveerd zijn, dat is geen zuivere motivatie. En helaas mochten ze dus niet gaan. En wij zijn dus bij elkaar die 40 jaar in de woestijn gebleven. Natuurlijk is het zo dat teshuva doen is, in alle opzichten is dat belangrijk. Ik heb hier het boekje Tanja voor me. En heb je opengedaan op het eerste hoofdstuk van Gerrit had teshuva. Dus dat is eigenlijk een tekst die is waar de Alter Rebbe, de Baal HaTanya, Rabbi Shneur Zalman van de Yadi, spreekt over het begrip van teshuva. En teshuva, we vertalen dat vaak met inkeer. En dan zegt de Rebbe hier... Mitzvah de teshuva min haTorah. Wat is de mitzvah zoals de Torah dat aangeeft? Dat is azivat hageet.
het verlaten, het zich niet schuldig meer maken aan de zonden. De Hainu, dat wil zeggen, zie ik mooi belibo beleef Salem, dat hij in zijn hart tot de conclusie komt. Volledig, helemaal. Lewal Yashuv ot geslacht. Niet opnieuw tegen het koningschap van God in opstand te komen. En hij zal niet meer de geboden van de koning van Hashem overtreden. Heen be mitzvot haseh, heen be mitzvot haseh. En dat geldt zowel voor de geboden als voor de verboden. Zeo ikar pirush leshon teshuva. En dat is het woord teshuvah. Teshuvah is, zegt de Rabbi hier, lashuv el Hashem, om terug te keren tot God, begon libo, met heel je hart, om begon af zo, en met heel je ziel, leopdo, om God te dienen, velishmor kol mitzvotav, al zijn geboden na te komen. Dat is eigenlijk dus teshuvah. Maar bij elkaar, dit deel van Tanja heeft 12 hoofdstukken en de Rebbe ligt daar dus nog veel verder uit, wat ook een innerlijk diepere begrip van het teshuva is, en legt dan ook uit wat er gebeurt als iemand juist het tegen een zonde begaat. Ja? En dan zegt de Rebbe, je hebt toch de vierletterige naam van Hashem, een Yud en een He en een Waf en een He, en die manifestatie van God door een zonde wil zeggen dat die tweede letter He in de klipot komt. Eigenlijk in een onreine sfeer komt. En Teshuva wil zeggen, daar moet het weer uit opgeheven worden. Het is een schitterende uiteenzetting, maar dat lukt nou niet om dat eventjes in een paar minuten te doen. Maar ik heb het aan Teshuva. En dat is ook een Engelse, een Franse, Spaanse vertaling. Ik meen ook in het Arabisch. En dus er zijn allerlei mogelijkheden. Maar ik neem ook aan dat het gewoon op internet te vinden is. En laat ik het zo zeggen. Dan wens ik u daar heel veel succes bij. Om zo nodig teshuva te doen. Ik zeg zover nodig. Maar te eerlijk zijn. We moeten allemaal teshuva doen. Ja, er is niemand die geen opbeziging zal zeggen. Ik hoef geen teshuva te doen. Nee. Dat is zeker niet het geval. Wat belangrijk is, de langzamerhand gaan de vakanties beginnen. En als we nog kinderen thuis hebben, of kleinkinderen, en dan misschien dat we gezamenlijk met vakantie gaan. Maar het is erg belangrijk om tijdens die vakantie toch ook het Joodse element niet te vergeten. En bij de ene is dat wel heel vanzelfsprekend, en bij de ander is misschien dat wat minder vanzelfsprekend. De Rebbe heeft in dat tijd een lijst opgesteld van 12 teksten en gevraagd aan de leraren en eigenlijk ook aan de ouders om die teksten met de kinderen door te nemen. En zodanig dat de kinderen dat uit hun hoofd kunnen opzeggen. Ik heb zelf de leuke ervaring als ik 's morgens kleinkinderen naar de Joodse school, naar het Geder breng. En zonder dat ik daarom vraag, beginnen ze die teksten op te zeggen. En vaak is het op muziek gezet. Dan zingen ze die teksten. Maar ze weten ook wat ze aan het zeggen zijn. De eerste is Torah Tzivalanu Moshe Morosha Kehilat Yaakov. De Torah heeft Moshe ons geboden. En dat is een erfdeel voor het hele Joodse volk. Dus wie je ook bent en waar je ook leeft, behorend tot het Joodse volk, is dat een deel van jou. En dat heeft dus Moshe ons uit naam van God geboden. De Torah, dus in zijn totaliteit. Natuurlijk is het ook zo dat de niet-Joodse kringen het heel toegestaan is, en meer dan toegestaan, wordt toegejuicht om ook deze gedachte van het Jodendom tot zich te nemen. De tweede zin is de zin van, die we allemaal kennen, Shema Yisrael, Hashem Elokeinu, Hashem Echad. Luister, Joods volk, Hashem,
nu even niet toegelicht wat we daaronder verstaan, maar we vertalen weer met God. Hij is Elokeinu, hij is onze God. Dus de hoogverheven God is tegelijkertijd de God die hier op aarde aanwezig is en in ons werkt. En die Hashem is Echad, is één. We zien een wereld van alles is er. Ja, horizontaal en verticaal en hogere werelden en noem maar op. Maar Hashem Echad, dat gaat niet als het ware ten koste van de eenheid van Hashem. De eenheid van Hashem als het ware toont zich in die grote verscheidenheid van alles wat er is. En dat is dus de tweede zin die dan gezegd wordt. Ik heb me wel eens afgevraagd, toen de Rebbe dus heeft aangegeven dat het goed zou zijn om dit met kinderen te leren, waarom beginnen we dan niet met die zin van Shema Yisrael? Dat is toch eigenlijk de zin. Ja, dat doe ik met mijn kinderen ook. Ja, kleine kinderen leren die deze zin van Shema Yisrael. En hoor Israël, God is één. Dat zou je zeggen, dat zou de eerste zin moeten zijn. En waarom die andere zin van de Torah heeft Moshe ons geboden uit naam van God? Ja. Maar een van de antwoorden is dat om de zin van Shema Yisrael te begrijpen, dat kunnen we niet zomaar uit onszelf vinden. Ja. Daarvoor hebben we de leiding nodig. Daarvoor hebben we de informatie nodig en die informatie vinden we uit de Torah. Dus eerst zeggen we dat de Torah is door Moshe aan ons gegeven en van God afkomstig. En met die informatie en met die uitleg zijn we in staat om Shema Yisrael, Hashem Elokeinu, Hashem Echad op de juiste manier te zeggen dat, wat dus de, hoe God zich manifesteert op verschillende niveaus en dat welk niveau het ook is, de eenheid van God centraal staat. Dat zijn allemaal gedachten die te maken hebben met de parasha van eigenlijk van elke week. Maar vooral omdat we dus nu de parasha van de Tzitzit lezen. En Shema Yisrael bestaat uit het eerste gedeelte, Be'ahavta. En uit een tweede gedeelte, Be'ayayim Shamoa. En dan het derde gedeelte, en daar wordt gesproken over de Tzitzit. Dus was het ook wel heel logisch, omdat we aanstaande Shabbat over de Tzitzit lezen, om dat nu ook eventjes naar voren te brengen. Ik hoop dat ik u het een en ander heb kunnen vertellen over de parasha van de aanstaande Shabbat. Er staan nog veel en veel meer. Neemt u de moeite om daarin te verdiepen. De vertaling van Dasberg. De toelichting van Rashi, dat ook in het Nederlands vertaald is door opgeleid onderwijzer. Of u kijkt op de computer en u vindt daar op internet zoveel informatie. En dan gaat het zeker een hele fijne Shabbat worden. En ook als voorbereiding op de maand die gaat komen, waar we volgende week verder over zullen spreken, de maand Tammuz met zijn ups en met zijn downs. Shabbat shalom en graag tot de volgende keer.